Ben en Corrie van der Meer uit Jelsum rekken 15 jaar in de ban van Nepal na een vakantie. Maar een groep Korenfriezen richten ze een eigen helporganisatie op, Nepal Parivar. Ze bouwen squallen en wc's, zorgen voor onderwijs aan goed 50 bijen en jouwen onderdak en les aan een groep blinde Nepalezen. Het was een hele schrik. Ik dacht van, wat hoor ik het nou goed? En dan hoor je dus waarschijnlijk 2 doden op dat moment. Maar dan hoor je dus de sterkte van de aardbeving in denken. En dan weet je dus hoe de omgeving is, omdat we 4 weken geleden daar nog liepen. En het hele epicentrum 80 kilometer ervoor en daarna hebben wij gebivakkeerd een maand. Dus we weten hoe de situatie is. En dan met zo'n zware aardschok, nou, daar hielden wij ons hart vast. En dat blijkt nu ook. De squallen- en orenprojecten van Nepal Parivar binnen in Chitwan, op 150 kilometer van de haardstad Kathmandu en op maar 80 kilometer van het epicentrum van de aardbeving. Met onze projecten weten we op dit moment niks. Er is op dit moment geen telefonisch of e-mailverkeer mogelijk met dat gebied op dit moment. Dus ja, het is voor ons dubbel daardoor. Want je zou heel graag willen weten, juist nu, hoe het met je projecten is. Of je niet nu in 1 dag weggegooid is wat jij 15 jaar lang geprobeerd hebt op te bouwen. Nog maar 4 weken wienen Ben en Corrie zelfs in Nepal om het 15-jarig bestaan van haar stichting te vieren. Ik heb films net gekeken, dan zie je die blije mensen en dankbaar. En nu is daar een hele grijze deken overheen gevallen. Van triestheid. Het is gewoon onwerkelijk. De komende dagen hoop je Ben en Corrie meer te weten te komen van de situatie in Nepal. Verst dit dat ze trouw willen met haar werk, ook als er ski is. Wij willen zeker doorgaan, want juist nu hebben de mensen ons heel hard nodig. En daar willen we ons weer volledig voor in gaan zetten. Wel voorlopig op onze eigen projecten. Niet landelijk, maar op onze eigen projecten. Want daar zijn we 15 jaar lang mee bezig en dat willen we voortzetten. En als die hulp nu extra nodig is, willen we die zeker gaan geven.